Beste leerlingen uit groep 7 en groep 8. Helaas kunnen jullie dit jaar niet naar onze open dag toekomen, maar komen wij naar jullie toe. Aankomende vrijdag 26 februari van 5 tot 9 uur hebben wij een livestream open dag hier op Metermeer Stevensbeek. Met een green room waarvanuit alles wordt gepresenteerd. Je kunt persoonlijk met ons contact zoeken via de chat en via Teams of natuurlijk een gewoon telefoontje. Je kunt live lessen volgen. Je kunt een game bekijken. En er worden live rondleidingen verzorgd. Kom dus echt kijken komende vrijdag 26 februari. Oh, vergeet de quiz niet. Vrijdagavond eindigen we daar onze open dag mee. Veel onderwijs is digitaal. Al het onderwijs is misschien wel digitaal. Maar na de eerste lockdown was het al vrij snel geregeld. Gelukkig. We hadden al wat ervaring van de vorige lockdown. Dus we waren wel vrij snel meteen, wisten we wat ons te doen stond. En konden we meteen switchen. Gelukkig hebben alle docenten een eigen laptop en hebben alle leerlingen een eigen iPad. Dus we konden meteen omschakelen. Ik ervaar online onderwijs via de tablet thuis. Gewoon alle lessen die je normaal ook zou hebben. En dat gaat gewoon supergoed. En ja, de ene duurt langer dan de andere. Maar ja, vooral veel werklessen. En hoe ziet zo'n werkles eruit? Meestal bel je sowieso wel in. En dan legt de meester of juffrouw uit wat je moet gaan doen. Of je moet huiswerk maken via het boek. Of je moet een doe-opdracht doen. Je moet bijvoorbeeld naar buiten of gewoon binnen. Ik heb elke week een persoonlijk gesprekje met elke leerling. Ook zie ik ze 7 lesuren in de week en heb ik ook een begeleidingsles elke week. Waarin ik goed contact met mijn leerlingen hou. Ja, en daarnaast heb je ook contact met de ouders, neem ik aan. Ja, ook met de ouders hebben we driehoeksgesprekken die ook digitaal zijn nu via Teams. Maar mocht er eerder contact nodig zijn, dan bel ik de ouders even op en bespreken we dingen. En ook heb ik met de docenten van mijn klas nauw contact. Zo gauw er iets is, laten ze mij dat meteen weten. En op deze manier hou ik alles goed in zicht. En hoe gaat het met de klas? Want die heb je al lang niet meer gezien, denk ik. Ja, meestal zie je elkaar wel elke week een keer. Dan zegt de juffrouw of meester, zet eens even een keer je camera aan. Want ik heb elkaar al heel lang niet meer gezien. Ja, en dan zet iedereen gewoon de camera aan. En er zijn kinderen die dat niet doen, maar de meeste wel. In principe volgen zij gewoon hun rooster, zoals dat normaal op school ook zou zijn. Zij loggen in elke videoles en dan vertelt de docent wat er die les gaat gebeuren. Zelf persoonlijk geef ik meestal een korte instructie over wat we gaan doen en wat ik van ze verwacht die les. Mijn vak is tekenen en handvaardigheid, dus we zijn creatief bezig. Dus ik vertel ze wat ik wil dat ze doen. Daar gaan ze mee aan de slag, daar geef ik ze wat tijd voor. In de tussentijd is het stil, maar ben ik wel beschikbaar voor vragen. En het laatste deel van de les sluit ik altijd af met dat ik even van iedereen wil zien wat ze gedaan hebben, wat ze gemaakt hebben. Of het goed is gegaan, of er vragen zijn. En op deze manier kan ik goed de controle houden of ze ook echt doen wat de bedoeling is. En of het lukt, of dat ze nog hulp van mij nodig hebben, of dat ik misschien iets anders zou moeten doen. En hoop je snel mogelijk weer naar school te kunnen? Ja. De sociale contacten die mis ik wel echt. De meester en de juffrouw hebben altijd de camera aan. Maar de kinderen, ja, face-to-face is veel leuker dan achter zo'n laptopje de online les te volgen. Ja, en ik kan me ook wel voorstellen dat het fysiek contact met kinderen is natuurlijk nu minder. Je ziet kinderen alleen via een computerscherm, dat lijkt me lastig. Ja, hoe kun je die band tussen leraar en leerling toch een beetje op hoogte houden, in stand houden, zeg maar? Ik begin sowieso de les altijd met de vraag, hoe gaat het met jullie? En dan hou ik even kort een paar minuten, gewoon even een kletspraatje, zeg maar. Wat hebben ze gedaan of wat hebben ze meegemaakt? Even gewoon kort praten, zoals ik het eigenlijk op school ook zou doen. Soms vraag ik ze even om de camera aan te zetten als ze dat graag willen. Dan is dat ook net even iets persoonlijker. En als mentor heb ik ook persoonlijke gesprekjes met al mijn leerlingen. En waarom zouden kinderen van groep 8 naar Metermeer moeten komen? Omdat je hier alles samen doet. En het is hier gewoon superleuk. En wat heeft uiteindelijk de doorslag gegeven om voor deze school te kiezen? Nou, op het begin met de
open dagen dacht ik al meteen van dit wordt het. Alleen op het einde, toen je echt moest gaan kiezen, je moest bijna het formulier in gaan vullen van welke school je zat. Toen heb ik toch nog getwijfeld tussen Stevensbeek en Boxmeer. En toen hebben we een gesprek gehad met Harm en Joyce. En toen, dat heeft wel echt de streep eronder gezet. En toen heb ik ook meteen gekozen voor deze school. Dit jaar moeten 8e groepers hun keuze voor een middelbare school online maken. Welke mogelijkheden heeft Metameer met scholen in Boxmeer en Stevensbeek geboden om de toekomstige leerlingen kennis te laten maken met hun scholen? Nou, gelukkig hebben we in november nog de meeloopdagen gehad, hier op Metameer Stevensbeek en op onze locatie Jenaplan te Boxmeer. Dus toen mochten we nog allemaal hier komen. Helaas kwamen we daarna in een lockdown te zitten en hebben we gelukkig alles online kunnen doen. Dat betekent de informatieavonden in januari, die ook nog terug te zien zijn op onze site. En natuurlijk de komende open dag van vrijdag 26 februari. Het is helaas nog steeds niet mogelijk om hier fysiek te komen, maar afspraken maken kan natuurlijk wel. Een online gesprek behoort zeker tot de mogelijkheden.